Het is niet online solliciteren, een cv of een motivatiebrief schrijven. Het is gewoon komen als jezelf en dan het gesprek aangaan. En ik denk dat dat heel waardevol is. Vandaag komen werkgevers en werkzoekenden samen op de Banenmarkt Zeeland in het Scheldetheater. Het is leuk om te zien hoe al die gesprekken hier tot stand komen. De werkgevers doen ook echt heel veel moeite om het gesprek aan te gaan met al die werkzoekenden. Het is natuurlijk best wel veel. We hebben bijna 70 bedrijven hier, dus waar ga je beginnen? U heeft verschillende vacatures openstaan, denk ik. Jazeker, we hebben er op dit moment, ik denk een 8 of 10 en er komen steeds nieuwe bij. We zijn enorm op zoek naar nieuwe mensen. Maar eigenlijk zoeken we hetzelfde als al die bedrijven hier zoeken. Het zijn er met name techneuten, logistiekelingen, mensen in de zorg. Dus daar moet je een beetje aan denken, vooral handjes. Wij komen van het waterschap en het klimaat verandert en wij moeten ons daar echt op voorbereiden. Dus heel simpel, hogere dijken en het water sneller af kunnen voeren. Dat is een grote opgave en daarom zoeken we veel mensen. En leiden jullie ook zelf mensen op? Ja, dat doen we zeker. Met name technische opleidingen zien we dat we daar studies voor aanbieden met een enkele bolopleiding. Jazeker, het waterschap is een organisatie die veel investeert in het opleiden van medewerkers. Daar zijn ruime budgetten voor beschikbaar. Is er veel animo? Ja, best wel. We moeten voor 2030 op 100.000 man zitten. En inmiddels zitten we iets over de 81.000, heb ik begrepen. Dus het gaat voorspoedig, zeker. Waar zijn de meeste mensen naar op zoek? Wat vinden ze belangrijk in een baan? Is dat salaris? Is dat doorgroeimogelijkheden? De jeugd merken wel toch meer salaris en een vaste positie. Bij de wat oudere kandidaten spelen toch andere. Wij hebben een 36-urige werkweek, wat wel interessant is. Waarom bent u hier vandaag? Ja, ik probeer mezelf te oriënteren op de zorg eigenlijk. Ik zoek werk. Dat is misschien wel logisch, maar ja, ik heb op dit moment geen werk meer en zoek wat nieuws. Ja, het allerbelangrijkste in een baan vind ik wel gewoon dat ik het leuk vind en dat ik het wil blijven doen. En voor de rest, een doorstroommogelijkheid is mooi, maar in principe zoek ik gewoon werk waar ik blij van word. Nou, hoe hoopt u hier vandaag weg te gaan? Met een stapeltje leuke foldertjes met interessante zaken die niet met IT te maken hebben, maar misschien wel mij blij kunnen maken in mijn werk. Blijer. Ik heb wat moois gevonden bij Tragel. Daar ga ik echt op inspelen. Daar heb ik ook mijn gegevens achtergelaten. Dus